Mijn naam is Servaas Kusters en ik woon in het Rijk van Nijmegen en mijn beroep is clown. Doei! Dag! Servaas, een clown, dat denk ik ook altijd aan een circus. Maar ik zie hier geen circus. Nee. Wat doe je eigenlijk? Kun je het iets nader vertellen wat je doet? Ik ben aangesloten bij Stichting Visite Clowns. Dat is een stichting waarin 5 clowns zich verenigd hebben. En wij spelen in verpleeghuizen voor mensen met dementie. Die bezoeken wij, daarom heten wij Visite Clowns. En wij spelen in instellingen waar mensen met verstandelijke handicaps wonen in den landen. En dan ben je denk ik als clown bijzonder welkom, denk ik. Want je kunt met gebaren een hoop doen. Je hoeft niet per se taal te gebruiken. Je kunt op een makkelijke manier contact leggen met mensen. Dat denk ik. Op een voor ons makkelijke manier in ieder geval. Ja, ja. Wij gebruiken wel taal. Bijvoorbeeld als iemand niet uit zijn woorden kan komen of onverstaanbaar is, dan kunnen wij eenzelfde onverstaanbare taal, met eenzelfde onverstaanbare taal sluiten wij aan bij die persoon, gevoelsmatig vooral ook, en dan opeens dan loopt het. Blijkt iemand zich naar je te richten en of wakker te worden. Of... Dus eigenlijk de bedoeling van jullie bezigheid is contact leggen met mensen, zeg ik dat goed? Of, ja. Niet de clown spelen, ja ook natuurlijk, maar daardoor proberen in contact te komen met mensen. Helemaal correct. Goh, meteen goed. Nou, jij hebt me ook uitgenodigd om vanmiddag wat te komen filmen van wat je doet. Dus het lijkt me een gezellige middag te worden. Gezellig, misschien ontroerend, ja. Misschien soms pijnlijk. We zullen zien. We hebben onze ervaring, dat is onze bagage. Mensen zingen graag, daar haken we op in. Dus je weet nooit van tevoren welke kant het op gaat? Nee. Maar ik vind het leuk dat ik mee mag kijken. Dus ik zou zeggen, zet je neus maar op. Of... Oh. Thank you.
had hij een keer, ja, ik denk een gulden gekregen van de melkboer omdat hij geholpen had. Toen kocht hij 10 ijsjes van 10 cent. Hij at er zelf 8 op en ik kreeg er 2. Jamie, nee, was een goede vriend van jou. Nou, ik vond het een vrij fijne herinnering. Ja, dat is toch ook zo? Ja. Vier in het roem, dien alle ere, o Friske groen. Applaus! Nee? Nee, mooi was dat. Zo. Bent u daar? Joehoe. Hey. Hey. Er hoeft helemaal niks. We doen het gewoon heel kalmpjes aan, Herman. Hé. Servaas. Ja, Jan. Moeilijk werk, maar jullie slagen erin om met mensen met wie nauwelijks contact mogelijk is, om daar toch contact mee te krijgen. Mm-hmm. Wat is precies volgens jou de bedoeling van je werk? Wat zou jij graag willen? Wat hoop je als je binnenkomt? Dat mensen een aangenaam samen zijn beleven. Ja. Of dat met één persoon, of met z'n allen in een huiskamer. Ja. Ja. En dat lukt. Dat lukt prima. Heb ik gezien. Dank je wel. Niet alles staat natuurlijk in de film. Maar stel dat kijkers hier meer van willen weten. Mm-hmm. Als die toch geïnteresseerd zijn geraakt door wat jullie doen. Mm-hmm. Hoe kan dat? Heb je een telefoonnummer, e-mail? Of? Men kan, als men op internet thuis is, kijken op www.visiteclowns.nl. En er is op 23 mei in De Lindenberg, het cultureel centrum, een benefietavond voor de visiteclowns, georganiseerd door studenten van de opleiding van de hogescholen. En hoe laat begint dat? Het begint om 7:00. En dan kunnen mensen gewoon om 7:15 naartoe? Ja, ze kunnen van tevoren een kaartje kopen als ze willen. Waar? Ze kunnen ook, in ieder geval bij de Lindenberg. We zetten het hieronder. Oké. Okay. Ja. Nou, ik wens jullie veel succes. Dankjewel, Jan. Jij bedankt. Ik vond het zo leuk. En de mensen reageren echt heel erg leuk op jullie. Die rust die jullie dan uitstralen. De klik gelijk. Ja. Ja, het is echt heel erg fijn. Dank je wel. Dank je. Mooi. Heel fijn. Geesje hadden wij nog nooit gezien. Wel, de vorige keer hadden jullie Geesje ook al gezien. En ze reageerden al de eerste keer op het Friese volkslied dat jullie hadden. En Geesje reageerde de eerste keer er al op. Nou, dat is echt zo mooi. Ze is vaak heel slaperig, maar nu is ze echt heel goed wakker geweest. Jazeker, er gebeurde echt wel wat. Ere, o Friske groen. Mooi hoor. Ik heb je nog nooit zo horen zingen. Nee? Nee, mooi was dat.